Welkom bij Picture the City, het spel waarbij twee teams het tegen elkaar opnemen, elk team in een andere stad. Ze weten niet van elkaar waar de anderen zijn. Ieder team krijgt 5 foto's van plaatsen in hun stad en die moeten ze opnieuw gaan maken. Per goede foto verdienen ze 20 punten. Als ze de foto maken, wordt die wel doorgestuurd naar het andere team. Het team dat als eerste raadt in welke stad de anderen zijn, heeft gewonnen. Alleen het winnende team maakt ook kans op een van de volgende prijzen, met als hoofdprijs een dag naar een attractiepark naar keuze. Team Wit zal vandaag bestaan uit Emma en Floor, 2 zussen die er alles aan zullen doen om te winnen. En zij nemen het op tegen Lucas en Emma, broer en zus. Die gaan er 100% voor om de stad van het andere team te raden. Jullie gaan vandaag tegen elkaar strijden in Picture the City. En toen begon het spel. Het was echt heel spannend. Ik heb jullie 5 foto's gestuurd en jullie horen die foto's zelf opnieuw te gaan maken in jullie stad. Jullie krijgen van mij nu 2 minuten om jullie eerste keuze te maken. Maar, let goed op, het team dat als eerste de stad van het andere team kan raden, wint uiteindelijk. Dus kies goed. Ja. En toen ik ze zag, dacht ik echt van, wow, dit wordt best wel lastig. Foto's? Ik dacht echt, hoe moeten we dit gaan vinden? Deze kan wel. Ja, die. Oké. Die doen we daar. De foto's zijn gekozen en ze hebben nu 15 minuten om de locatie te vinden. Jullie tijd gaat nu in. Gaat vragen anders. Oh, kom op, dit moeten we winnen. En het is gewoon te leuk om te verliezen. Oh, dat is heel daarheen. Rennen, we rennen! Ons plan was om heel rustig te blijven, meteen naar de locatie te gaan, aan mensen te vragen en dan gewoon al die punten binnen te halen. Weet u misschien waar dit is? Jawel. Er was een hele aardige mevrouw en die vertelde ons de weg. Ja. Dus we liepen gewoon meteen de straat in. Maar die was fout. Onze tactiek was om heel snel te zijn. Kom! Dan ga je hier ook op? Ja. Naar links? Ja, hier! De tweede links. Dit is dat gebouw. Hier, deze moet... Hier. Emma, dichterbij! Ja, stop maar! Ja, geknipt? Ja, bam, nou hadden we de eerste foto en dat voelde wel best wel goed. Snel maken! Klik, de eerste foto was gemaakt en de punten waren binnen. Goed, team Wit en team Rood. Ik heb van jullie beiden foto's ontvangen. Jullie krijgen daar allebei 20 punten voor. In de tweede ronde gaan de teams op zoek naar de volgende foto's. En toen zei hij, en jullie tijd gaat nu in! We kwamen dus op het plein en we dachten echt van, oh man, het is keihard. En er stonden allemaal kraampjes omheen, dus wij al meteen, ja, dat is de markt. Maar op de markt liepen allemaal mensen. En al die mensen liepen in de weg. Het was echt heel onhandig. We waren er eigenlijk al binnen een minuut of 2. Je moet hoger staan. Ja, ik heb de foto. Het andere team had de foto geshoot. Een schilder. Waar is een schilder? Toen kregen we weer zo'n motivatie van, kom, vragen, snel vragen. Het zou Rembrandt van zijn in Amsterdam. Zei die mevrouw is Amsterdam en wij dachten echt van, yes! Dus wij zo dubbel checken op het internet. Ja, wat blijkt, het is dus helemaal niet waar. Nou, Emma, ik keek dus heel erg goed naar de foto van het andere team. Ja, ik zag een uithangbord met Entrodoe erop staan en dat heb ik toen opgezocht. Entrodoe is een modern, grotendeels overdekt winkelcentrum in de binnenstad van Maastricht. En toen wisten we dus al dat het in Maastricht was en we waren echt heel erg blij. Voor mij was de prijs gewoon al binnen. Jullie krijgen van mij nu 2 minuten om te kiezen of jullie willen raden naar de andere stad of niet. De tijd gaat nu in. Ik wil meer punten, dus we gaan nog niet raden. We wilden gewoon meer dan een doosje Lego. We wilden naar de Efteling. Ik hoop dat jullie een wijze beslissing hebben gemaakt. Team Wit, wat hebben jullie beslist? Gaan jullie raden of verder spelen? Verder spelen. Oké, en Team Rood, wat gaan jullie doen? Ook verder spelen. Verder spelen. Nu zullen de teams deze foto's gaan zoeken om de locatie opnieuw te fotograferen. We gingen meteen naar marktverkopers vragen en toen kwamen we erachter dat het bij het station was. Dat is de draak en die staat voor het station. Keihard rennen, maar ik had echt geen energie. Mijn benen deden super veel pijn. Je moet voor de tekst gaan staan. 3, 2, 1, ja! Daarachter. Oh ja. Oh, hij staat droog, dat is mooi.
Het gaat echt heel goed. We hebben nu gewoon alweer 20 punten erbij. Maar nu moeten we vooral heel goed blijven opletten en zorgen dat we niet dezelfde fout als het andere team maken. Oh, ze hebben foto's gestuurd. Kijk er. En toen dachten we gelijk opzoeken. Dit is hem. Waar is het? Den Bosch. Nou, toen was ik wel echt super blij. Het is nog steeds een nek aan nek race. De stand is 60-60. We dachten niet te veel laten merken, want dan gaan ze het spel stoppen misschien. Maar wij wouden wel die hoofdprijs winnen. Lucas en Emma, Team Rood, vertel me eens. Willen jullie raden of verder spelen? Verder spelen. En Team Wit, Floor en Emma? Wij willen ook verder spelen. En voor de vierde ronde zoeken de kandidaten deze locaties. Gaat lukken. Rennen. Maar we wisten echt niet waar de volgende foto was. Dus toen gingen we de Albert Heijn in. Ik weet al waar dat is. Het is echt een kwartier lopen of zo. Ik dacht, oh nee, dat halen we nooit. Dus we moesten echt heel hard ons best doen. Rennen! En ik stond daarboven helemaal met mijn petje zo te zwaaien. Kom op! Oké, bruggetje over. Rennen! Daar. Is dat het? Doe ik ga bij. Oké. De 15 minuten zitten erop. Jullie hebben allebei jullie foto op tijd doorgestuurd. Nu moeten jullie beslissen of jullie gaan raden of dat jullie gaan doorspelen. Als jullie kiezen om door te spelen en jullie halen jullie laatste foto binnen, zit er een gratis dag naar het pretpark aan vast. We hadden 80 punten. We moesten nog 20 voor die hoofdprijs. Maar dat was echt een dilemma. En dan gaan we nu door naar de hamvraag. Team Rood, willen jullie proberen de stad van Team Wit te raden of niet? Nee. Jullie gaan doorspelen. Floor en Emme, denken jullie dat jullie de stad kunnen raden van het andere team of gaan jullie ook doorspelen? Wij willen doorspelen. Ja. Doorspelen! Oké, wauw. Beide teams gaan voor de grote prijs. Bij de volgende foto moeten we dus echt zorgen dat we eerder zijn dan het andere team. Want anders mogen zij als eerste raden. En dan rest er mij niets meer te zeggen. Behalve dan nog dat ik succes wens en dat jullie 15 minuten nu ingaan. Succes! Ik vond het echt super spannend. Snel! We zijn verkeerd. Niet waar? We komen dus verkeerd. Volgens mij moet je daarheen en dan rechtsaf. Dat zei ik toch? Toen moesten we dus het hele pad terug, wat we net helemaal hadden gerend. Die kant op? Als we nog op tijd wilden komen, moesten we echt vaart gaan maken. Dus we moesten weer over de markt. Maar het was nog steeds echt heel erg druk. Oh ja, dat weet ik nog. Het is daar en ik weet waar het is. Staat hem niet daar helemaal daar achteraan? Dus wij crossen over het gras heen. En dit is hem! Ja, oh, hier is het! Ja! We hebben weinig tijd. Ik op die pose. Stop, wees naar achter. Ja, kom op, maak maar gauw. Emma, snel maken! Oké. Heb je het warm? Ja, ik ook. Allebei, beide teams, alle foto's gemaakt. Wat wil zeggen? Dat we voor het maximum aan punten spelen, 100 punten. En als jullie dus winnen, wil dat zeggen een gratis dag in een pretpark. De hoofdprijs. Omdat Floor en Emme de eerste waren die hun foto binnenstuurden, mogen zij als eerste proberen raden waar Lucas en Emma zich bevinden. Mag ik zeggen? Floor en Emme, denken jullie te weten waar Team Rood zich bevindt? Ja, dat denken we wel. Waar denken jullie dat ze zijn? Den Bosch, oftewel Sint-Hertogenbosch. Lieve Floor en Emme, het is juist. Zo, Team Wit gaat nog even door met feesten. Dit was Picture the City. Tot de volgende week.